De Heer zij met u en met uw geest. Lezing uit het heilige evangelie van onze Heer Jezus Christus volgens Matthäus. Lof zij u Christus. In die tijd trad Johannes de Doper op en predikte in de woestijn van Judea. Bekeert u, want het rijk der hemelen is nabij. Deze toch is het die de profeet Jesaja bedoelde toen hij zei: een stem van iemand die roept in de woestijn: bereid de weg van de Heer, maakt zijn paden recht. Johannes nu droeg een kleed van kameelhaar en een leren gordel om zijn lenden. Zijn voedsel bestond uit sprinkhanen en wilde honing. Toen trok Jeruzalem, Judea en heel de Jordaanstreek naar hem uit en zij lieten zich door hem dopen in de rivier de Jordaan, terwijl ze hun zonde beleden. Maar toen hij de vele Farizeeën en de Sadduceeën zag om gedoopt te worden, sprak hij tot hen: adderengebroed, wie heeft u voorgespiegeld dat ge de dreigende toorn kunt ontvluchten? Breng liever vruchten voort die passen bij bekering. En neem niet de houding aan alsof ge bij uzelf zegt: wij hebben Abraham tot vader. Waarachtig, ik zeg u dat God de kracht bezit voor Abraham uit deze stenen kinderen te verwekken. Reeds ligt de bijl aan de wortel van de bomen. Elke boom dus die geen goede vrucht draagt, wordt omgekapt en in het vuur geworpen. Ik doop u met water, opdat ge u zoudt bekeren. Maar hij die na mij komt, is sterker dan ik. En ik ben niet waardig hem zijn sandalen te ontdoen. Hij zal u dopen met de Heilige Geest en met vuur. De wan heeft hij in zijn hand en hij zal zijn dorstvloer grondig zuiveren. Zijn tarwe zal hij in de schuur verzamelen, maar het kaf verbranden in onblusbaar vuur. Woord van de Heer. Wij danken God. Beste mensen, welkom hier vanuit de Sint-Jozefkerk in Deurne. Het is inmiddels de tweede zondag van de Advent. We hebben de kaarsen ontstoken. En als focus van de lezing van vandaag uit het evangelie worden de woorden van Jesaja gebruikt, die hier door Johannes de Doper worden uitgesproken. Maak de paden recht. Het is diezelfde Jesaja, de grote profeet, die de voorspelling doet van Jezus' geboorte. Uit de stronk van Isaïe zal een twijg ontspruiten. We horen in het evangelie van vandaag Johannes de Doper en we kunnen hem voor ons zien. Een ruwe man in een kleed van kamelenhaar en een leren gordel om. Hij leeft van sprinkhanen en wilde honing. Hij is letterlijk een roepende in de woestijn. Bekeert u, bereid de weg van de Heer, maak zijn paden recht. Als wegvoorbereider van de Verlosser treedt hij op in de Joodse traditie van de profeten. Johannes doopt de mensen nog niet met de Heilige Geest, maar ter bekering en reiniging. Mensen belijden hun zonde. De mensen in Jezus' tijd waren op zoek naar een nieuwe koning. Ze hadden veel te lijden onder de Romeinen. De onderdrukking en ook de onderlinge ruzies. En ze zochten iemand die hen kon verlossen. Een redder, een held. En er waren er al veel geweest die hadden gezegd uit naam van God te spreken. En sommigen noemden zich zelfs profeet. En vertelden de mensen dat er een andere tijd aankwam met een nieuwe koning. Johannes zelf zegt: het gaat niet om mij, maar om hem die na mij komt. En wij kennen inmiddels Jezus' levensweg. Hij wordt geboren als een mens in een wereld die hem niet welgezind is. Ondanks zijn blijde boodschap, die blijkbaar niet door iedereen als zodanig begrepen wordt, valt Jezus zelf veel vijandigheid ten deel. Hij wordt gezien als een gevaar voor de gevestigde orde. De machthebbers die andere plannen hebben dan hij. Ze gebruiken daarbij kromme wegen, achterbakse bezweringen en leugens. Johannes roept op om dat soort praktijken af te leggen. Bekeer u, want het koninkrijk der hemelen is op handen. En dan,
nu voor ons in deze tijd. We kunnen ons afvragen, waar is God gebleven? Is God in onze tijd wat uit het nieuws geraakt? In een tijd van social media en 20 journaals op een dag lijkt er nog maar weinig plaats voor God te zijn. Dat is eigenlijk van alle tijden. Ook in de tijd van Johannes de Doper waren er blijkbaar mensen die God min of meer uit het oog verloren waren. En het was uiteindelijk God die de mensen wilde redden. En daarom besloot hij mens te worden onder de mensen. De achterneef van Jezus, Johannes de Doper, doopte mensen om zich klaar te maken voor die komst van Jezus. In die tijd was Johannes een roepende in de woestijn. Hij kondigde de komst aan van iemand die veel groter zou zijn dan hij. Jezus zou komen als verlosser, maar zouden ze hem wel geloven? In de adventstijd mogen we ons verlangen naar die eenheid met God en met elkaar versterken. Ons handelen en geloven toetsen aan die rechte weg die Jesaja ons vandaag via Johannes voorspiegelt. En dan de woestijn. In hoeverre verschilt onze wereld van de wereld waarin Johannes leefde? Ook onze wereld kan dor en droog zijn, zonder daadwerkelijk contact. Met kromme wegen waarin we het zicht op God en de ander verliezen. De Advent is een tijd van herbronning en ons opnieuw oriënteren op waar het op onze levensweg echt om gaat. Sta een moment stil bij wat we echt verlangen, waar we ons echt op verheugen. Is het allemaal voor onszelf bedoeld of is onze blik ook gericht op het geluk van anderen? Zoals Johannes de Doper de weg bereidt van Jezus, zo kunnen wij de wegbereider zijn van mensen die ons omringen. Hun geluk, onze liefde, is wat ons bindt. Amen.